kwam. Afgelopen oud en nieuw was ik erbij op Scheveningen, wat natuurlijk wel heel spectaculair was met de film Vonkenregen en hoe dat misging. Dat was eigenlijk ook een cadeautje, hoe gek het ook klinkt. Want wat er toen mis is gegaan, speelt een grote rol in de voorstelling. Dus ik vond het wel tof dat ik daar in ieder geval wel heel dichtbij was. Die toren was echt wel heel hoog, dat zag ik al gelijk. Van, jeetje, dat is wel heel hoog. Met de wind erbij en een tonnetje brandstof wat in het midden van die toren zit, wat niet om was gevallen, waardoor er een ontploffing was. Dus er gebeurde van alles en het was in ieder geval een oud en nieuw om nooit meer te vergeten.